Yes, sir. Ja, det går videre, hva'? Ja, det er det. Yo soy hijo catalano. De manager. Oh, het zijn bus op. Ja, zeg ik. Het zijn bussen met een ST. Variomatiek in speed. Het ene steen natuurlijk, hè? Een beetje onder dat pent natuurlijk. Ja, die kun je nog laten. Niet zijn we jongen. Nee, maar natuurlijk, de rest hebben we een winkelkoord, dan kunnen we zien, kost van dus. Dat zit ik wel voor je.
dat klopt niet hoor. Je moet alles deel en dan weer heel veel zelf komen. Doe ik dat ook? Propost nog weer een punt, maar kun je nog weer een ja. Ja, je kunt er echt niet eerlijk antwoorden natuurlijk. Dat zien we nog. We kunnen tegen velen winnen. Ja. Dat zien we ook. Droom in mijn gezien, druk dat terug op in het spel. Achter de zin? Ja, passeer. Moertjes op vast. Gewoon een vriendelijke dat erin trekt. Ik heb wel die had de kost natuurlijk, maar ja. Of moet je nog veel op de kroeg zien? Dat wordt er ook eigenlijk. Ja, drie. Terrassen verschoten op, want no was gewoon niet. Moet bestaan. Ja, dat was gewoon dat staat er ook bij. En toen was het met de show geweest. Bedankt. Dat was nog nooit met een achterwiel gereden, met de historie. Ik geloof dat die escort van Mullenville. Dan de reden, ik zat al weer op de kant. Ja, dat was.
adesso lo steak sono Nee, maar verder naar stoommat worden in de winkel niet. We moeten naar Zakse dat wel niet. Oh, best wel even naar de winkel, kom even naar binnen. bericht van het internet.